Het dorp Meer telt nog geen 1000 inwoners en heeft een harmonie die in de eerste divisie speelt. Onder leiding van dirigent Fried Dobbelstein doen zij mee aan het LBM Concertconcours op 22 oktober. De Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia met hun 75 spelende leden gaat natuurlijk voor het allerbeste resultaat. Ik ga kijken hoe hun vaandel erbij hangt. Dat orkest leeft in dit dorp, is voor de mensen in dit dorp altijd compleet op straat, samen met de schutterij. Die oude gebruiken, die bronkermis, die serenades, noem maar op. Ik denk niet dat er nog veel dorpen zijn die dat zo verankerd hebben als dit orkest. Wij willen laten zien dat ook een dorpsvereniging op topniveau mee kan draaien. Als er iets te doen is in het dorp, dan is de harmonie er eigenlijk altijd bij. Zo'n vereniging die verbindt en die is gewoon heel belangrijk. Die hoort er gewoon bij in zo'n dorp. Je pakt deze passages. Volgens mij moet hier Maartje zenden, hoor. Je bent gearriveerd. Hallo Maartje Zende. Hoi. Emiel, Ja. hallo. Hoi. Eerst even proficiat met het nieuwe mens op de wereld. Ja, dankjewel. Dit is Daantje en dit is? Dit is Daan en dit is Luc. Mag ik je even wat vragen over de harmonie en over het LBM Concert? Zeker, kom binnen. Ik volg. Kom maar, Luc. Waarom gaan jullie eigenlijk op concours? Op het concours proberen we te bereiken vooral een goed concert neerzetten. Gewoon tevreden zijn met het resultaat wat we behalen. En natuurlijk proberen we zoveel mogelijk punten te halen. Dat is toch wel een ambitie. Hallo Danny met Emiel. Hier heb je nog wat om af te wassen. Ja, dankjewel. Net een nieuw kind gekregen, zal ik maar zeggen. Een tweede. Ja, klopt. Je vrouw speelt in harmonie en die gaat op concours. Hoe in godsnaam regel je dat allemaal? Dat is een hele goede vraag. Ja, het is pas en meten. Het is wel ieder zijn plekje gunnen in het gezin, moet ik zeggen. En vooral regelen, plannen. Ja, dat is een behoorlijke opgave, maar ik doe het graag. Dus muziek maken, dat vind ik heel mooi. Zeker samen met andere mensen. Dus ik zou niet weten dat ik er zonder zou moeten. Het gaat uiteindelijk toch om die emotie en dat overbrengen, die vonk naar de zaal toe. Tenminste, ik doe daar mijn uiterste best voor. Muziek is uiteindelijk toch ook een emotionele bezigheid. En ik hoop dat dat er vanaf druipt en dat men het voelt in de zaal. Want daar gaat het om. Meneer Lemlijn! Ik ben op zoek naar meneer Lemlijn. Heb je die gezien van Meer? Van Meer? Ja, van Meer. Zit er niet achter? Ja, meneer Lemlijn. Och, daar is ze. Hallo. Meneer Lemlijn, hallo Emiel. Mag ik een vraag stellen over het LBM Concertconcours en de harmonie van Meer? Over hoeveel geld hebben we het als een harmonie bijvoorbeeld over straat loopt? Ik denk dat je het dan hebt over ongeveer een €50.000 en dan denk ik aan kostuums, instrumenten, dirigent en alles wat er omheen komt kijken. Hoe zit dat financieel voor het concours dan? Dan zorg ik dus dat we ieder jaar een reservering doen, dus dat we na 4 jaar het bedrag bij elkaar hebben. Ik denk dat je een mooie middenklasse voor zult krijgen. Waarom gaan jullie naar het LBM Concertconcours? Omdat we een nieuwe uitdaging willen hebben. We willen natuurlijk onze grenzen ook weer een beetje verlagen. En we proberen natuurlijk ons zo goed mogelijk weer te presenteren aan de rest van Nederland. Voor mij persoonlijk is het vooral veel meer oefenen en ook stukken nog beter repeteren en ook thuis veel meer. Dus het is veel meer werk als normaal. Maar ja, dat hoort erbij. Voor het concours moet ik extra repetities bezoeken. Dat zijn de 2 gewone repetitieuren. Dan komen er meestal op de zondag nog 1,5 uur bij. Partijrepetities meestal 2 uren. En thuis ben je toch ook wel snel een uurtje ervoor bezig. De accenten in het koper zijn te plat van geluid.
Dat wil zeggen de kwartpunt. Je moet het meer over de maatstreep heen ook. Je moet gewoon zorgen, vind ik, steeds iedere repetitie, dat er op dezelfde manier gewerkt en gemusiceerd wordt. Dat is eigenlijk de sleutels, vind ik, tot een voortdurend succes en niveau. En dan valt eigenlijk zo'n concours in de race wel mee. Dan is het niet zo'n, laten we zeggen, een angstgekner om aan deel te nemen. Op het concours proberen we te bereiken muzikaal een goed concert te geven. En natuurlijk proberen we zoveel mogelijk punten te halen. We hebben al een aantal keer aan een concours meegedaan natuurlijk en altijd heel veel punten gehaald. En je probeert toch de keer daarna weer net iets beter te doen dan de keer daarvoor. Dat is natuurlijk wel een ambitie om dat te evenaren en eigenlijk nog te verbeteren natuurlijk. Heb jij nou wat met die harmonie? Ik had heel weinig met muziek, maar als je ergens ingetrokken wordt, dan ga je daarin mee. En het verenigingsleven, ik vind het allemaal super mooi. Ja, dan ga nou maar door met afwassen. Dat is goed. Dankjewel. Wat hopen jullie te bereiken op het concours? Ja, natuurlijk winnen, maar als we een goed resultaat krijgen, ben ik altijd tevreden. Ik hoop natuurlijk meer dan 90 punten. Hopelijk kunnen we dat waarmaken. Want? Omdat we normaal toch ook redelijk hoog in de punten zijn, dus ik hoop dat we meer dan 90 halen. We gokken toch wel een minimaal 90. Want? Dat geeft aan dat wij bij de beste van de beste zitten.